Hi, ik ben Thomas Singh, beursbox.nl. Leuk dat je kijkt. Ik ga het hebben over Oekraïne. De oorlog in Oekraïne. En we zien nu dat op verschillende plekken Oekraïne terugkomt en wat stukjes verovert. Maar helaas voor hun niet overal gaat het goed. De Russen zijn doorgebroken en die zijn doorgebroken bij het plaatsje Ivanivka. En daar wil ik eventjes laten zien hoe dat aan het verlopen is. We gaan eventjes naar de Deep State Map. Hier zien we Ivanivka en dan loopt hier, en dan zal ik dat even tekenen, er loopt een rivier met de nodige meertjes. Dat is hier. Hier loopt de rivier, hier lopen die meertjes. En dat was natuurlijk een hele mooie barrière. Daar zijn die Russen al enige tijd overheen gekomen. Dus hier hebben ze dan uiteindelijk nu een bruggenhoofd aan de verkeerde kant voor Oekraïne van die rivierenstelsel, van die rivier daar. Dus dat was vervelend. Wat is er gebeurd? Nou, dit is dus de situatie van enige dagen geleden, de 22e. Kijken we naar de 23e was er nog niks. De 24e zie je dat er hier wat gaat veranderen. Dit deel. Hier moet je kijken. Dus daar gaat wat veranderen. Dan gaan we naar de 25e en dan zien we nog niks. Dan hebben we de 26e. Dan zie je ineens, ja, nou gaat door. Dit is de 27e. Dus ja, er is hier sprake van een behoorlijk zware doorbraak. En ja, dat is heel vervelend. Want dat gaat waarschijnlijk betekenen dat dit allemaal verloren gaat. En ja, dan ga je mogelijk ook hier weer wat verliezen. Dus dan krijg je ook hier zo'n bult. En ja, dan wordt het een stuk lastiger. Hoe ziet dat eruit op de grote schaal? Ja, dat moet ik even laten zien. Dan zie je dat in feite, dat is wel heel erg ver, we zitten dus hier. En je ziet, het is best wel een behoorlijke uitbraak die hier zit. Dat is best wel ver gegaan. Ja, dan wordt dus die wat wildere plek, dat is hier, daar zijn veel heuvels. Dat is mooi om te verdedigen, maar die gaat dan wel verloren. En dat is jammer. Dat is echt zonde. En dan wordt uiteindelijk natuurlijk ook dit weer wat gevaarlijker, want het komt er wel erg diep te liggen. Dus dit is dan niet direct in gevaar, maar ja, goed is het niet. Dus helaas op de grond zien we nog steeds dat het de Oekraïners moeite kost om dus al die aanvallen die Russen tegen te houden. Want je moet wel weten, er zijn zo'n 200 aanvallen her en der per dag door die Russen. Ja, en je hoeft er maar één te missen en je hebt wat we hier hebben ineens voor je kiezen. En ja, dat gaat dus veel kosten als je dat hier hebt. Even deze weghalen, zo. Dit kost erg veel grond. Als je dat niet weet terug te halen, ja, dan is dat doodzonde. Ze hebben geprobeerd om ze hier dus van die rivier weg te krijgen. Dat is helaas niet gelukt. Ja, dan is het te laat en dan kost het heel veel moeite. Wat gaat er ook verloren? Nou, dat zie je eigenlijk hier. Dit deel, daar kan je eigenlijk van zeker zijn, gaat ook verloren. En dan is de vraag, waar leg je dan nog een barrière om die Russen tegen te houden, om zo verder te gaan. En ja, dat is dus echt wel een vervelende zaak dat dit is gebeurd. En ja, we zullen moeten afwachten hoe dit zich gaat ontwikkelen. Maar ik ben gewoon wel bang dat dit hier op vrij korte termijn verloren kan gaan door zo'n stomme doorbraak die één keertje gelukt is. Als je dat niet in de kiem kan smoren, dan gaat het dus mis. Hoe zijn die Russen dat in de kiem aan het smoren? Want ze proberen het wel. Dat is onder andere door de inzet van die nieuwe F-16's. Die worden nu ook ingezet om gronddoelen te raken. En dan met name ook daar in de buurt. Om dus dit tegen te gaan. Maar het is wel een serieus probleem, want dit ligt niet waar de Oekraïners hun zwaartepunt hadden. Het zwaartepunt voor de Oekraïners ligt hier, bij Pokrovsk. Dat hebben ze willen tegengaan. En dan moet ik even, ik kan alleen maar dit soort dingen doen op het moment dat ik teken uitzet. En ze zijn dus bezig om hier, dat zie ik hier niet zo op de lijn, maar hier zou wat bezig zijn. Ik zie het hier alleen nog niet op de
op de kaart. Ik weet niet, als ik hem groter maak, dat dan zichtbaarder wordt. Ja, dit stukje. We zien daar, hier zijn ze bezig. Kijk, dit is het Koersk-gedeelte wat er nog over is van Oekraïne, het Koersk-gebeuren. En hier zijn ze nu bezig om in Belgorod toch die Russen bezig te houden. Maar dat betekent dus dat het zwaartepunt van de Oekraïners op die 2 plekken ligt. En de Russen zijn daar nou precies tussenin doorgebroken. Ja, dat is dan even uiterst vervelend dat dat is gebeurd. Daar wil ik het voor nu bij laten. Vond je de video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement? Abonneer je dan op dit kanaal. En druk dan ook op het belletje. Krijg je notificatie als ik een volgende video gemaakt heb. Ga ook naar de website www.beursbox.nl en schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Dank voor het kijken. Tot de volgende keer. Houdoe!